Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Omroep Zeeland. Straks het weekoverzicht, maar eerst het nieuws van vandaag. Toeristische overnachtingen in Zeeland zijn vanaf maandag verboden. Dat betekent dat campings, hotels en vakantieparken dichtgaan en strandhuisjes niet mogen worden opgebouwd. De maatregelen gelden vooralsnog tot 10 mei. Want het is crisistijd, het is geen vakantietijd. Dus toeristen blijven in je eigen buurt voorlopig even, zodat de ambulances, de huisartsen en de ziekenhuizen in Zeeland het aankunnen. Die staan nu al onder grote druk. En een extra toestroom betekent dat die druk niet meer aan kan en dat we tegen Zeeuwen moeten zeggen, wij kunnen u niet helpen. Ja, ik begrijp het helaas, maar u valt wel onder de noodverordening. In het stadhuis van Terneuzen is een callcenter ingericht waar mensen naar kunnen bellen met vragen over deze nieuwe maatregel. Wat ik aan de telefoon heb gekregen zijn met name mensen die vragen of de situatie waar zij in zitten, hun eigen persoonlijke situatie, of die ook valt onder de noodverordening of dat zij een uitzondering zijn. Het is ontzettend druk. Ik hoor van mensen die ik aan de telefoon krijg dat sommigen een uur aan de lijn hebben gezeten. Mensen hebben ook al intussen bijvoorbeeld per mail contact gezocht, maar willen toch heel graag nog even iemand spreken, dus bellen alsnog. Voor de toeristische sector heeft de noodverordening desastreuze gevolgen volgens VVV Zeeland. Nou, de noodverordening zelf is een duivels dilemma's geweest voor bestuurders. Ik denk dat we nu vooruit moeten kijken, nu de bestuurders ervoor hebben gekozen om het belang van de Zeeuwse bevolking voorop te stellen. Volgens mij moeten we ze daar dankbaar voor zijn. En nu moeten we samen met de sector in verbondenheid met elkaar gaan kijken hoe gaan we dit te boven komen. Jan Lonink wil samen met de provincie nu gaan kijken hoe ze de toeristische sector tegemoet kunnen komen. In Zeeland zijn sinds gisteren 2 Zeeuwen overleden aan de gevolgen van het coronavirus. Het dodental in Zeeland komt daarmee op 8. Het aantal besmettingen staat op 132. Dat zijn er 14 meer dan gisteren. De meeste nieuwe besmettingen komen uit de gemeente Goes. Daar zijn 4 mensen positief getest op het virus. Het werkelijke aantal Zeeuwse besmettingen ligt hoger, omdat niet iedereen meer wordt getest vanwege een tekort aan testkits. De openhuizendag werd door het coronavirus vandaag afgelast. Toch konden potentiële kopers een woning bezoeken. Niet op locatie, maar thuis, op de bank, via een live-verbinding. Zoals deze woning in Katendijke. Dit keer mocht ik plaatsnemen aan deze kant van de camera. Joyce staat aan de andere kant van de camera. Je moet creatief zijn in deze tijd. Op deze manier kan ik mensen dingen laten zien. Deze digitale bezichtigingen zijn vooral bedoeld voor een eerste indruk. Want makelaar Hoondert gelooft niet dat hij straks huizen verkoopt zonder dat er ook maar iemand een stap binnen heeft gezet. Nee, nooit. Nee. Dit is natuurlijk een geweldig middel om een eerste indruk op te doen. Maar daarna wil je toch echt wel even kijken en met name voelen natuurlijk. De mogelijkheid blijft bestaan om met maximaal 2 mensen een woning te bezichtigen. De makelaar heeft het voorlopig nog druk. Hij ziet vooralsnog niet dat de vraag naar huizen door de coronacrisis terugloopt. Zelf doen we veel nieuwbouw en dat gaat eigenlijk ook nog steeds als een speer. We doen de gesprekken zeg maar, op afstand. Je kunt met ons een afspraak maken, bel gewoon naar kantoor, mag mailen, appen. De inzamelingsactie voor hulpmiddelen in de zorg was in Sint-Philipsland een groot succes. Na een landelijke oproep besloten brandweerposten de actie mee te doen. Vandaag was er alleen wat minder succes. Slechts 11 brillen werden ingeleverd. We zijn denk ik een kleine gemeenschap hier. En vorige week, dat is een beetje het gevoel wat we hebben. Vorige week heeft iedereen de kans gegrepen om zeg maar de spulletjes in te leveren. En deze morgen, dan valt het een klein beetje tegen. Maar goed, een aantal mensen hebben wel de moeite genomen om hier langs te komen. En die hebben toch wat spulletjes achtergelaten. Dus op zich, zeg maar, ieder klein dingetje is een succes, denk ik. Ja. Gaat het nog een keer een vervolg krijgen? Zoals het er nu voor staat, denk ik dat we bij deze 2 acties houden. Reformatorische christenen kijken naar de coronacrisis vanuit hun geloof. Zoals hier in de Sionkerk, een gereformeerde gemeentekerk in Goes. Die coronacrisis past daar zo in dat in de Bijbel, wat wij beschouwen als het woord van God, beschreven wordt dat alles wat op deze wereld gebeurt, daarheen gaat dat er een nieuwe wereld zal komen, een nieuwe hemel, een nieuwe aarde, waarin Christus weder zal komen naar deze aarde. En dat moment komt steeds dichterbij. Dat merken we aan deze gebeurtenissen. Maar wordt corona ook gezien als een straf van God? Lilian Jansen, SGP-raadslid en lid van de gereformeerde Marnixgemeente in Vlissingen, ziet het zo. Sinds Adam en Eva van de verboden vrucht hebben gegeten, is de dood in de wereld gekomen met ziekte.
Corona is ook een van die dingen, maar er gaan natuurlijk overlijden mensen aan meerdere dingen. Hartaanval, hersenbloeding, helaas ook kanker. En bedoel, er is heel veel ellende. En ja, coronacrisis is natuurlijk nu wereldwijd. Dus daarom maakt het ook zoveel los. Maar eigenlijk was het er altijd al. Misschien komt er een vaccin tegen corona. Laten gereformeerde gemeenteleden zich dan inenten? En ik heb veel respect voor mensen die zich niet laten vaccineren en daarbij leven uit de hand van hun God. En ik heb ook veel respect voor mensen die zich wel laten vaccineren en daarbij leven uit de hand van hun God. Bij een brand in een schuur bij Poortvliet zijn 20 schapen omgekomen. De brand ontstond gisteravond rond 9:30 en breidde zich snel uit. Al snel werd duidelijk dat de brandweer niet veel meer kon doen dan de schuur gecontroleerd uit te laten branden. 4 uur na de eerste melding kon het sein brandmeester worden gegeven. En tijdens het nablussen van morgen vond de brandweer in het midden van de schuur de dode dieren. Langzaam werden de kleine veranderingen zichtbaar, want er kwam wat bewolking binnenlopen en het wordt de rest van de dag nog wat meer. Maar de zon was er goed bij, met een stevige noord- tot noordoostenwind, windkracht 5 tot 6. En dat was dan weer ideaal om de was op de lei te hangen. Het was allemaal snel droog, ondanks de toch vrij lage temperatuur. En die wind is er vanavond en vannacht zeker ook. Het wordt koud met minimumtemperaturen van 2 tot 4 graden. En er is vannacht ook veel bewolking, met een paar buien uit het noorden, misschien eentje met hagel of sneeuw. En ook morgenochtend kunnen er een paar maartse buien bij zijn. In de middag komen er meer zonnige perioden en blijft het droog. Maximumtemperatuur rond 9 graden en opnieuw windkracht 5 tot 6. Dus een koude dag. Dat is het maandag ook. Maximum dan 8 à 9 graden en minimum rond het vriespunt. Kans op vorst aan de grond dus. En het geldt zeker ook voor dinsdag. Dan is het droog en best goed weer met minder wind. Maar ook later in de week is het koud met kans op nachtvorst. Meer Zeeuws nieuws en ook een uitgebreide weerbericht vindt u op onze site en ook op onze app. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.